Het wordt het even, maar de zinnen kwamen er toch weer terug en het weer noffelijk waar. De stier haast geen wien. En hoe het waar sprutsen van de komende dagen, nog altijd een wat koudere nachten, maar de temperaturen gaan hoe dag staan gewoon wat omheen. En het weer de laatste dag van de meteorologische winter. En morgen begint nevens de waarkunde de maaitijd. En het waar? Nou, het wordt morgen een koude dag voor het gevoel. Joen en vannacht, laat ik daar maar mooi beginnen. Staat er gewoon meer en meer bewolking. Ik denk dat we de mannen net zien zullen. En verder is het een kwestie van temperatuur om er bij de 1 of de 2 graden heen. Meest om er bij de 2 graden heen. Op Arloon misschien nog wel een graadje hoger. En de wind komt uit het noorden en het noordoosten bij. Is eerst nog zwak of matig, maar die helpt letter vannacht in het kustgebied gewoon vrij krachtig. Dan morgen dag. Een dag met bewolking, een dag met, nou, denk ik toch wel wat zinnen. En verder hebben we morgen dag een temperatuur om er bij de 4 graden heen. Ja, een koude dag voor het gevoel, omdat de wind sterk is. Matig en vrij krachtig, nog altijd nu het noord-noordoosten. En dan in de nacht naar sneeuwta. Min 1 en min 3 graden lichte froostkans op mist. En dan zetten we op naar het fruitsjoch. Sneeuw, snijn, manje, betekent flink wat zinnen, vooral op snijn en protte zinnen. We kunnen er wel even op uit in het weekend. De temperatuur nu daar, om er bij de 6 graden heen. In de nacht 0 min 1. Ach, dat past ik wel bij de tijd van het jaar. En ik denk dat we nu manje hegere temperaturen krijgen. Zo'n 8, misschien wel 9 graden. Dan lijkt het toch wel wat meer maaitijd te worden. We moeten morgen maar weer even in het waarsje.